graag bij Jacobi? Ik kom graag bij Jacobi. Hallo. Omdat ik het leuk vind om creatief bezig te zijn en Jacobi helpt me daar goed bij mijn dromen assortiment. Ik vind het vooral hier het leukste, dat vind ik wel leuk. We maken mooie dingen, we doen leuke make-and-takes. Omdat ze altijd veel in voorraad hebben. En eigenlijk nooit nee is het te koop. Ja, dag. Ja, eigenlijk geen eten. Dus een super winkel en ik zou zeggen alle keer komen natuurlijk.